De stichting van Mustella bestaat vandaag 40 jaar. En in het kader van die 40ste verjaardag werd er vorig jaar een prijs uitgeschreven naar alle filialen van bij Laboratoire Expansions. Uiteindelijk hebben ze twee winnaars gekozen. Mexico met een project en wij dan met het project van Villa Rozenrood en de belevingstuin. Mijn takenpakket hier in huis is niet alleen de zieke kinderen, de zorgkinderen ondersteunen, maar ook de broers en de zussen, de mama's en de papa's en eventueel de mantelzorgers die hier meekomen. Uiteindelijk is het heel mooi wat we doen. Niet alleen die verpleegtechnische vaardigheden die we elke dag uitvoeren, maar tegelijkertijd ook er gewoon zijn voor de ouders. Gelukkig hebben we ook heel veel mensen in huis die mee ondersteunen in het animatiegedeelte, dat de broers en de zussen ook van alles kunnen doen, op stap gaan, in de tuin spelen. En gelukkig, wat heel mooi is nu, we hebben een belevingstuin hier in Villa Rozenrood. En de belevingstuin, die ondertussen ook voor een stukje mee gefinancierd is door Mustella, prikkelt ieder zintuig van de kind ook aan. Het is niet alleen, ze horen niet alleen mooie geluiden, ze zien ook heel mooie kleuren, de gewaarwording van het water dat valt op de grond, de waterdruppels in hun gezicht vallen. We hebben een speciale, een soort van kruidenpalet die ook een vrijwilliger gemaakt heeft bij ons. Ze kunnen eraan voelen, ze kunnen eraan ruiken, ze kunnen het eventueel even in hun mond steken en ze kunnen er ook mee spelen. Wij team, het voltallige team van Villa Rozenrood, de raad van bestuur en natuurlijk alle gezinnen willen heel uitdrukkelijk Mustella bedanken voor de samenwerking, voor hetgeen wat zij voor ons betekenen. Dankzij hen is er natuurlijk ja, een stuk dat gesponsord wordt in onze belevingstuin, maar iedere dag opnieuw kunnen we de kinderen en broers en zussen, de zorgkinderen, broers en zussen, verzorgen met fantastische producten van Mustella. Zij worden op die manier niet alleen op maat verzorgd, maar tegelijkertijd worden zij ook olfactorisch ontzettend geprikkeld. Dus ja, dankjewel.